Hi, so van wil ik den video maken van werk 19 van Schwangaschaft. En zoals je hier kan, je hebt mijn stem al veel beter. En als de beoordeeld, at least in het het eerste video van PCOS. En dan wie mijn stem al beter als de audio's weer zo. We hadden beoordeeld nog verteld. Nu kan ik ook wat video's maken. De video's van een paar weken verder nu, die wil ik later nog meer aan. En die zijn een tijd up to loading. En we hadden bij ons alle, beetje eenmaal einer, en nächste moet twee, en dan waren einer, en beetje daaronder hadden we zeer streng het verkeerd. En we lijkt zo streng, meer iets spijtig, zo we zeer streng. Kan me niet denken dat je ons een streng het verkeerd gehad had. En, maar ik geloof we zo streng zijn, zijn drie het waren als we hadden. We hadden nu zonder het waren als wat ik wenigstens me niet herinneren kon, wat we ons eigen gehad hebben. En we hebben zeer dreig. Dus de meeste mensen, like, dus, samen dan aan een zeden worden zijn, dus wanneer een competition bliezen, dat alle doet, die worden zijn, ze gaan zeer feit waren. En we gaan hier al gewöhnlich im Durchschnitt al zeer dreig het waren. En nu weer plus nog veel oor. Dat wordt einfach zeer dreig. En dat speelt zich zo dat het braucht so verkildet. En ook andere krankheden, wo ik niet voor een Thema van onreden, dat mir jetzt eine Haft so viel Hollawin von der andere Krankheit gehielt. En du wil ik me niet mag mee. En so, we hadden bij ons zo verkildet. En nu zijn we dat endlich alle even. En stemmen komen, meine wenigstens kan draaien, en ze kunnen die hadden niet dat stemmen zo zaten. En ik speelt zich zo mijn stem, waarom deze ook weer mijn hals weer zo uitgedreigd. En so ja, anyway, wieder für Werk 19. Für Werk 19. Wie speelt zich zo, ik had nu de laatste paar weken fan hier een beetje teugenomen. En ik had niet maar weg heb genomen. Aber nicht mal doen ook. So, mich speelt zich zo dat heb ik al gefair en krijg nog je post. En dat is voor het als het al een onder zijn is en han je bakt is. Aber een baby dat nu ook zo wassen. En omvang wanneer je zich dat verdubbelen duidelijk, dat we dat dus van 1 cent bij de 2 cent bij dan zo staat. En aber nu dat het ons veel dollar als dat de werk wassen. Op los van kap bij de schenkjes, wird in de laatste week 1 centimeter gewassen. So, en dan wordt allemaal er nog een armpjes en bandjes essen en zo weer en zo. So, voor deze week, baby is van kap bij de schenkjes, 6 zaal. En baby is 8 en zwaar. Dat is een beetje even een hoofdpunt. En dat zijn ze, wat heb je gezegd, 240 gram. En so baby vangt al aan, dat is al nu al zo maar een 4 kilo. 10 gram weeg van een 4 kilo zwaar. En so dat is al, vangt al met weg op te gaan, met je wassen op te gaan. So, en we hadden nog niet frisch daar gedacht, maar we waren natuurlijk in de nächste paar weken, moet zijn krijg van haar op wat doen. We aus de hele deel en alles wat er zo man kent. So, ik wil op het hier video's voor zijn, waar de ooste holiday al voorbij zijn. Opa, werd ik de video met, dat heb ik hier bij de ooste holiday aan. En, so ja, de baby dat deze week nog ontvang de lonkjes. De lonkjes die weer nog allemaal gewassen. Maar deze week vangt hij aan te oefenen van Oedmendala. En de bronchios die dan dala ontwikkelen. En dat vangt aan te oedemen. Dus dat je bent op dat baby einfach water aanoedemen en uitoedemen. En dat is wel interessant, wanneer je baby geboren wordt, dan dat het water de alle uitsqueezing. En ik voor mij, met mijn klassen, waar ik neem dan alle handen, dan heb ik al geboortsvideo's gezien. We sagen einmal, das eine sehr interessante, für some war das vielleicht zu viel Information sein, aber mir wird es sehr interessant. Ein Baby wieder geboren, dann wird das nächste al Rütje al uit het, dus dat nächste wit al buiten.
En met de lonkjes, die doen dan de alle top uitdragen, omdat dat woede uit de lonkjes uitdragen dat dat fan ruit. En dan scheel dat woede dat je zo ruit, wat het zich dat baby gewoon allemaal aangehoord. So, dat is wel interessant te zijn. En dan is ook een gewassen denk ik waarom een naturale geboorte beter is als een operatie. Want aber wenn eine Operation fehlt, dann als je dat zo nooit emergentie, dan moet dat je doen. Er zijn vele gevallen waar dat einfach moet je doen. Aber er zijn ook zijn gevallen waar het dan taboe zich wordt door de hand gevoerd en zeggen, oh, ik heb wel zo passiert terugploen dan, da weten we naar het champ en zo weer en zo. En oorde dacht dat we een vakantie is voor, en dan moeten we het entweder nu. 3 was onzaten, or einfach operieren, or dit of dat gaan. En zo een naturale geboorte is beter, krijgen gewassen wie dit. Dat het ruit draaien dat, of hoe dat het einfach alle ganz ruit, als van het door een cesarea geboren is, door een operatie. En zo baby dat ook maar weg opneemt, dat het maar vaart non-buien, dat ik dat warmer houden kan, wanneer het geboren is. En nog een wichtiger punt wat de baby deze werkt heeft. Baby dat een kappa krijgen en een schicht of even wat on baby non komt. Dat heet vernix. Vernix dat is een beetje zoals we besmeerd zijn met een lotion of met butter of whatever. Because het zo vaart gaat. En de baby dat heeft je al een gewassen haarcel. Een gewassen van de haar dat kabelt uit. En van dat wordt aan het vernix naam. Van dat wat ook aan het vernix komt. En later wat de baby de vernix verlieren. Je dicht daarbij dat je bij de doelpunt waar de baby zal geboren worden of de EWS. Je daar wat de baby dit vernix verlieren. En wanneer het aber niet dit vernix wordt van dit vernix dat is een, zoals ik al zei, een beetje als met een butter of een lotion of aber zijn om de baby de huid beschützen. Wenn Babys van de geboren zijn, zijn een beetje rood, een beetje abgekruist. Aber wat het eindigt van einer wird lang abwaschen oder irgendwas. Oder einer ist ein Tag gewas bei irgendwo bei ein Meer oder bei ein Alberca irgendwo bei ein Wutterloch anyway. En einer ist zu lang so am Wutter gewas, ein fängt ja und alles die Hüten alles um top zu kruisen. Nu wanneer een baby door aan dat Wutter für 9 Monate ist, dat baby wird ook de Hüt so hat top kruisen wird mit einer Resine dabei sein. So, dit heeft nu de vernix, dat het beschützen, dat het baby de huid van glad daar blijft en zo weer en zo weiter, dat de huid van blijft. So, ja. En baby dat weer ook leren van lutschen en alles en, lutschen zich nog maar de duim erbij en verschillende doen ze. En zoveel daar ook omvangt ram te uiven en ram te stanken en wat niet nog alle. Ik weet soms maakt het nu in de laatste week zeer veel dollar. Dat babybus, ik hoor wel over hier en daar wat ik op vuil deed, maar nu vangt het zeer recht eindrechtig aan. Dat wordt voor lange tijd en eind. Dus stanken en dan weer stanken en dan hier en dan weer doen en dan wil ik irgendwo zo aan die draad gaan, maar dan wanneer een 19 week is, dan is het nog niet zoveel groter om een kop erop zal zijn. Soms werken wieder, da wordt het zo zijn, dan wordt de kop met een baby. De baby met een kop, niet de kop met een baby. Maar dan wordt de baby met een kop erop zijn en dat komt van een paar weken weer, ganz bij de geboorte. En een geschichte, wenn ich das hier lezen deed, krijg ik allemaal maar leren, wat ik allemaal proef. Wie dat zo een vrouw, die had zich ganz erop gemerkt, een baby, dat wordt einfach breech komen. Dat wordt dus met de bandjes of met de schenkjes eerst geboren worden. En die zijn dan al schuiven. En dan heeft zich naar spetsen dat something, irgendwas passiert erdoor, irgendwas gaat on. En meestal zwart ook al antwoorden krijgt oh je gewoon weer. Baby had zich erom gedraaid, als die al schuiven deed. Zij weer de geboortevideo, zij weer al bij 10 centimeter opgegaan, al dat. En dan had zich de baby nog omgedraaid, schwin, voor het geboren weer. So,
So wir werden sagen, wie so, oh, es kann ein Baby ist das sein, du darfst mal nicht operiert worden. Dat is niet immer so, dat dat is dat is. In some doctors en midwives is dat verschillende. Die verstehen een baby ook om te draaien. Niet dat dat immer schaffen dat, of niet dat het baby immer zo blijven dat. Maar een baby kan zichzelf verden ook op de laatste minuut zelfs omdraaien. Dat wordt, wat ik zei verden, wordt niet zo verden dan also op de laatste minuut. Maar dat heeft nog immer die mogelijkheid dat dat kan. Wanneer het nog niet hoofdbuiten is, dan kan het nog. En ik wenigstens vond het zo interessant dat dat zo staat. En nog één ding wat even dem na deze werk vroeg is, waar vielleicht ontvangt met tribbelen is, beinkramp. Dat de bein ontvangen worden kramp. En wat einer doet met doen kan, einer kan meer bananen eten, einer kan magnesium aannemen, leichter. En dat heb ik eens al van z'n ik het samen zijn. Wacht, klein beetje, wat je weer mee doe. Ik moet een beetje weer doen. Maar er zijn zo'n dokters die zijn niet dat dat beter in dat. Ze zijn niet dat het onderscheid meer in dat de vrouwen niet zo leicht kramp krijgen, dat van magnesium gebruikt wordt. En soms zijn ja dat. So ik geloof dat heeft nog met verschillende vrouwen verschieden te doen. So, wenn du so Trouble hast mit Kramp, die janken dat te proeven, dat is vanavond wat du kannst proeven, wat zachtje is, wat ganz okay is en fijn is. Soms zijn wenn ze meer magnesium broten doen, dat ze fijn magnesium hebben, dat ze beter schlucken kunnen. Niet bis wenn het Kramp, ook anders dat ze fijn schlucken kunnen, ze dieper schlucken kunnen, zich beter wrijven kunnen. En aber wann du Kramp hast, ein ding, was du kannst voets met doen, dat ik kan nog niet veel Kramp hebben. Ik leg 2-3 Mal. En dat weer mijn 4 of 1 Mal als ik in oriëntiert weer. So, aber wat einer kan doen is, dus van een fout. Nu, dit is de fout en dit is de pijn. En dan de bezwaar is dit non-hoel. Die fout zeer is dat non-hoel. Ze zeer stukjes. En wat dat nul dat. Je boos je wat dat nul. En ik voor mij, dit wat ik geleerd in mijn vrij, dat zeer dat ik geleerd heb. Wanneer ik proef dat en dat mijn schwer zich zo dat hoopt ik er nog boos is. En dan kan je waar geloten uitsluiten. Dat wordt niet zo makkelijk zo'n te gaan. En so ja, dat is something wat deze werk passeren net. En wat weer nog wat deze werk passeren net. Oh, baby, dat vangt amadaller aan wakker te zijn. De baby's die schlucken gewoon zeer veel. Maar dus dat deze werk is, dat baby kan 16 ungefähr wat durchschnittlich ab zijn. Uit 24 stunden, so dat meint je slaapt ungefähr 18 stunden. En als 16 wakker. So, ja, dat vind ik interessant te leren. En voor mij, ik heb nu al 5,5 kilo opgenomen. So, dat vreet me zo af. Besonders wanneer ze zegt, oh, dat is gezonde weg. Dat is een weg voor een fijn is, dat is oké. En zo heb ik zie dus alles voor mij bij zo'n boek nog gebracht. Dat is niet ganz alle door. Hier is het nog een basje. En mijn hang is vanaf op. Bij mijn ring, zoals je zien kan, dat hij toen al een beetje als te zijn voor de hand, dat hij toen een klein basje draait in dat. Dat is niet zwaar dat hij draait in dat, maar dat een basje. Danach dat ik met een oorsmakkeloos mee, maar niet wat er nog één zomaar is. En zo dan deed ik met een danach los mee en dan even dag, dan kon je nog gaan. Meestal waren mij een bisschen beeldje. Ik had me al over dem werk, mijn andere Schwangerschaften aan. Reingekauft und ein bisschen radles Eisen sein, dann gehe ich mir einfach der Bilder durchholen. Sondern weil ich von einem Puzzlestuhl kommen kann, hier wenn ich Raum habe in der Stadt. Ab mir steht in so einer Stuhl, habe ich immer wieder eine für 5 Personen, die sind eben dem, wo besagen habe, die sind nee, Puzzlestuhl. Und, aber die auch nicht verklären, wenigstens nicht die Gewässer, wo ich mir gekauft habe, haben von der wenigstens die auch nicht. Und da habe ich mich so nicht gekauft. Dann fange ich dann da an zu brauchen, weltweit machen, weltweit nicht mein Original, mein Ringkernbrot, wat ik op kaas van mijn mond kreeg. So, wat ik denk waarom een beetje en doosje de schiffelen met het ziedlijf verbeterd nu her, maar is de weg met $1 verloren als waren. En dat is ook oké, so ja. En wat weer nog?
Oh, en wenn wir so dreht waren, für früher echt brudjen so taulich schwer und te gaan. Ik voor mij mensen weer in de laatste paar weken over so sehr danach ab, dass ich bei uns für Stunden nicht schlucken kann. Mit jeder uns lang anschlucken und dann wirklich danach ab over. Und dann kann ich lang nicht anschlucken, wenn wir mit Müll so sehr drehen. Und dat 3 waren al dat. En ik ging drinken en de buk al wei van zo sehr drinken. En een had niets, dat wordt aber nicht so viel ist. Wenn man die Zeit dann der so sehr viel Wutter drinken, dass der einzigen Körper bis noch in Wirklichkeit noch Dollar drehen. Und so, ich über dem, ich dort umfang 2 Uhr danach zu trinken, dann darf ich Klinisches hier abwerken, Toilette gehen, wird trinken, kann ich weiter schlucken gehen. Und dort hat mir bloß so viel. Und auch als ich mit meinem Verkilde so sehr krank war, das interessante Verkilde. So, wenn ich dann auch wieder verlängern will, ich kann nicht so viel Medizin einnehmen, ich will es nicht. Ich will nicht haben, dass mein Baby das soll schuden. Dann, wenn mir das nicht unbedingt fehlt, so als ich kann, würde ich dann andere Dinge tun. Und mit dem sagen wir nicht Baby schuden. Und was das hier noch einmal tun, Ibuprofen, ich weiß nicht, wie viele Menschen das brauchen. Ibuprofen. Aber als je dort entflüssendet, als je dort entpaulen, was immer je dort brauchen, Ibuprofen soll einer nicht notwendig wegbringen. Läufstens Eier auch nicht. Ich für mich, ich will noch nicht ganz 20 weg, aber mir ging so jetzt fort, ich sehe nicht so dicht biet 20 weg. Und ich gleich das eine wenig mehr annehmen muss, halt macht. Aber wenn es notwendig weg angenommen wird, dann kann das Baby dort hart schuden und auch die Nieren. So, ich habe das noch nicht bei von meinen Unterschwangerschaften gewusst. Ich würde denken, ich darf dann nicht einmal sind, dass ich dann Ibuprofen annehmen darf. Aber, so, ja. Weil es bloß eine Warning sein, nicht Ibuprofen, no. Für mich wird das was nicht. Dann denke ich so, ich what? Ibuprofen, das kann auch was tun. Einer weiter Entzündungsmedizin, das kann tun. Even Paracetamol und Tylenol, wenn er das brauchen das kann tun. Das kann mit Luther mit dem Kind, was einer drehen mit der Fruchtbarkeit schauen. Das kann Luther für uns sein, dass der vielleicht nicht kann Zähne haben oder den schweren Titan Zähne haben. Kleine ist den Jungchen oder Mädchen hast. So, einer würde nur dort wählen, so aposten, einer dort nicht dort. Aber nu word ik aan Ibuprofen wird ook nog zijn tot zal en niet. En besonders nu en dort ook wanneer hot en wanneer nieren. So, dat wil ik aanbrengen naar de warning op te zijn. Post op. Ik voor mij, ik weer al zoveel dichtbij. Mij ging ze, ik weer al goed een beetje voor 17 werk wat mij dat trafen deed. En mij ging ze dat weer nu al zo dichtbij. Zo weer zo'n paar werk voor. Dat ik even noem mir nicht, ich will mir nicht Ibuprofen anzunehmen, wenn ich will nicht haben, dass es soll durch den Patienten nur das Baby und das Baby schulen. Und wenn ich keine Saurina die hat, die wird geboren mit einem Hort, die wird mit zu groß und das schaffen die Nieren verhält nicht. Da wird nicht wen dort, da wird ganz sass wird, aber das starfst du durch, wenn du nicht was unterdown ging und dort sagt einer. Und von einer dich bin dann ging so okay bei mir ist das einfach nicht wird, dass ich dort will aufproben. Ich will so nicht aufproben, ich will so nicht durchgehen dürfen. Und ein der dann auch so schwer, und besonders wenn er gesagt, was schwer die Mama dort und alles. Und dort dann noch eine Familie wir. Und dann ging ein so, no, das mir nicht wird, das war ich nicht da und das war ich doch gut. Wenn ich mich unterstützt werden kann, fahre ich Ibuprofen annehmen, weil ich einen Doktor fahre. Und wenn die mir das dann darf, dann wenigstens hat ich das ich bedacht, als das mehr geht oder mehr Schulen. Und so, ja. Dann sage ich vielen Dank für das alles, was nach war, so wie gewatcht haben. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Und ich hoffe, ihr habt alle schöne Osterhaltungen gehört. Je werden alle gehört haben. Aber ja, ich habe alle gute Osterhaltungen gehört. Und ans door even gefragt, even wat dat voor ons meint en wat dat voor ons Christenleven ook gedaan heeft, wat we Oosteren hebben, waarom dat mal gekomen is, wodurch. En
waar we ons daran erinnern und dankbar sind für unsere Radung. So, dann sehen wir uns nächste Video. Bye.